zijn we aan het doen? Ja. Aan het zingen. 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 Hello, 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 hello. Hello, oh sorry. Zingen. Weet je, wil je jou nou? Wil je tennis? Wil je jou nou? Yeah. Yeah. Zingen, Josephine. Daniel. Daniel. Ik heb een kater, ik ben een lang Jan geweest en nu deze twee schatjes schreeuwen. Als de lente komt, dan stuur ik jou heel ver uit Amsterdam.